Plantjes staan nu ruim een week buiten om ze een beetje af te harden. De eerste zijn wel aan toe om te verplanten. Er zijn er ook wel wat bij, die komen een beetje later. Er zijn al wat plantjes die wegvallen. Tuinders hebben het dan over smeul. Van de schimmelziekte. Wordt het steeltje bruin. En dan rot hij weg. Dat is natuurlijk altijd jammer. Maar ik had wel zoveel plantjes. Dat er wat wegvallen is ook weer niet zo'n grote ramp. De plantjes zijn mooi beworteld. Denk ik tenminste. Deze valt nog wel een beetje uit elkaar. Er mocht nog wel iets meer aan zitten. Kijk, dit is een mooi kluitje. Dan moet ik de meeste hier gaan planten. Maar het is droog. Hier zit wel wat vocht. Maar dat valt niet mee als je een gaatje maakt. Dan valt de droge grond weer in het gaatje. Dus ik ga of wachten op regen, of ik ga ze zelf een beetje water geven. Dat die bovenkant van die rug een beetje vochtiger is. Ik ben aan het plantjes zetten op land. Mooie plantjes. Mooi beworteld. Dit is materiaal, het gaat om het gele vlees. Er zit geen of weinig Phytophthora-resistentie in, jammer genoeg. Dus die zet ik op een gangbaar. Dus die worden gewoon meegespoten tegen Phytophthora. De grond is erg droog, dus die heb ik eerst even met de gieter bij langs geweest. En nu zet ik ze erin. Nou valt het eenhandig niet echt mee. Maar het zijn mooie, korte, stevige plantjes. Dus dat gaat nou best goed. Ik zet ze hier op een centimeter of 8 van elkaar. Deze wil ik tijdens het rooien meteen al snijden op vleeskleur. Dus het is wel mooi dat ze een beetje meer ruimte krijgen. En mooie knolletjes vormen. En dan gooi ik de niet hele gele gooi ik meteen weg. Ik trek dan de kop van de rug af voor het plantje spoten. En dan maak ik er een beetje een kuiltje van. Want deze randjes die beschermen de plantjes mooi tegen de wind. En ik heb het idee dat het dan nog minder uitdroogt als dat het vlak is.
De aardappels worden gevormd vanuit de stengels, vanuit de oksels van de stengels. Dus ik plant ze altijd een beetje dieper. Dan kunnen ze wel goed tegen. Dan staan ze ook wat beter beschermd tegen de wind. En hebben ze meer vocht. Er zullen nog wel wat planten wegvallen. Want er zit al wat smeul in. En ik probeer ze natuurlijk uit te zoeken. Er zal er altijd wel een paar planten waar het ook in zit, die laten nog wegvallen. Op mijn werk spoot ik altijd, zodra de plantjes opkwamen, altijd met een klein beetje fungicide. Om dit te voorkomen. Maar ja, daar heb ik nu natuurlijk niks aan. Hoort erbij, denk ik, als je biologisch teelt. Ik zet ze ongeveer op 10 centimeter van elkaar op 2 rijtjes. Dus dat is 20 op een strekkende meter. Dat is 25 plantjes op een vierkante meter. Misschien een beetje krap, maar ik hoef geen opbrengst te halen. En er vallen nog een aantal plantjes af vanwege Phytophthora van de zomer. Maar Solinta, die praat over 4 plantjes per vierkante meter. Nou, je snapt wel, daar kan nooit opbrengst van komen. Als ze natuurlijk zeggen 10 plantjes per vierkante meter, ja, dan heb je veel meer zaad nodig. Het is ondertussen zaterdagmiddag. We hebben voor het eerst in een maand wat regen gehad. Tot nu toe een millimeter of 10. Vandaag nog niks. Ik heb de plantjes erin. Ik ben hier begonnen met de mooie plantjes. Ja, dan later op, dan wordt het wat kleiner. Maar het stukje zit vol. Nou, de komende dagen een beetje water erop, dus kunnen ze mooi aanslaan. Bedankt voor het kijken.